Maar ik heb nog twee hele leuke vondsten gedaan. Ik heb inmiddels wel het zonnescherm ook daar dicht. Daar. Ik ben alleen met eten vandaag. Kijk. Het zijn een soort quesadillas wrap-achtige dingen. Met... Oké, nu ben ik mijn telefoon kwijt. Ik denk dat die nog in de kamer ernaast ligt. Dus ik ga het even zoeken. Geen idee waar ik die heb gelaten. Hele goede morgen. Het is vandaag 18 augustus 2022. Het is donderdag. Ik ga zo meteen mijn auto naar de reparateur brengen om de schade aan het portier te laten fixen. Mocht je me nog niet zo lang volgen, dan even een hele korte uitleg. Kijk, om te zien of mijn plant hier rare dingen doet. Wat is er gebeurd? Ik had mijn auto nog maar een dag of 3-4. En toen heeft een busje heel hard het portier opengedaan van zijn auto. Dat is uit zijn handen gewaaid. En dat is tegen mijn auto aangekomen en heeft 4 hele lelijke butsen veroorzaakt. En zeker als je auto dan net nieuw is, is dat gewoon echt balen. Gelukkig was er een getuige die mij heeft ingeseind. En kon ik dus de schade laten verhalen op die persoon. Of eigenlijk het bedrijf. En de schade is voor een deel nu uitbetaald. Maar ik ga het wel laten fixen. Want dan is het nog in mijn vakantie gedaan. Dat vind ik wel fijn. Want je bent gewoon een hele dag een auto kwijt. En dat is niet zo heel handig. Als ik aan het werk ben en ik moet hem 's ochtends eerst op tijd wegbrengen en dan ze nog weer ophalen. En dus, nou wilde degene die hem gaat repareren ook wel brengen en zo. Maar we regelen dit zo even. Wat ga ik verder vandaag doen? Emily heeft een Switch. Daar mag ik Animal Crossing op spelen. Maar ik denk dat het slimmer is om dat daar nog even mee te wachten. Totdat ik een Animal Crossing spel daarvoor heb. Want nu kan ik helemaal niks doorgeven aan dat spel. Terwijl dat gewoon zeg maar een soort extra eiland moet gaan worden. Dat hele opbouwen vanaf het begin, dat heb ik nu 2 keer gedaan. Vond ik heel leuk. Maar ik wil gewoon nu een mooi eiland maken. Ik doe het om het bouwen zeg maar, niet om het spel te spelen, dat eiland. Goed. Ik ga even de auto wegbrengen. Soef gaat even een dagje uit logeren. Zo, het is alweer warm hier. Ik ben even wat dingetjes aan het doen geweest vanmorgen. Een aantal video's geëdit. Bezig geweest met wat dingetjes in en om huis. Wasje gevouwen die achter op het bed lag. Die je kon zien in de video's van gisteren. Die is weg. Bed van Marijn weer opgemaakt. En nu heb ik het warm. Dus ik heb een leenautootje gekregen. En dat is wel fijn. Kan ik even langs een kringloop wat wegbrengen. Nog wat spulletjes inleveren weer. Altijd handig om dat gelijk even te doen. Dan is dat ook maar weer uit huis. Dus dan kan ik gelijk Emily meenemen. Is die daar ook? Dat scheelt ook weer. Ja, toch. Weer is hier oké. Zonnetje schijnt weer. Dus ik ga het voorraam weer even dicht doen. Anders komt er weer zo'n bak warmte naar binnen. En dat hoeft niet, want het is hier net een beetje afgekoeld naar 22 graden in huis. En dat lijkt me een hele goede temperatuur om voorlopig te houden. Zo. Dicht. Nou ja, bijna. Maar ik heb het warm, dus ik ga heel even lekker zitten en even relaxen. Zo, weer terug. Ik ben even naar de kringloop geweest. Ik ging Emily even wegbrengen en dan ga ik ondertussen zelf even kijken. En dan denk je, waarom hang je hier een handdoek op? Dat is een regenhanddoek van Ravi. Die gebruik ik een week en daarna gaat hij in de was. Maar ik heb nog 2 hele leuke vondsten gedaan. Ik heb inmiddels wel het zonnescherm ook daar dicht. Daar is het dicht. En het de ding uit. Hoe heet dat? Het zonnescherm ook zo uit. Maar ik heb iets gevonden. Een mini papiersnijdertje. Als je wilt zien dat ik hem gebruik, moet je naar de Bullet Journal video's gaan kijken. Want ik gok dat hij daar heel vaak in gaat zitten. En een toetsenbord. En dit is een mechanisch toetsenbord, wat wel even schoongemaakt moet worden. Maar moet je kijken. €2,95. Ik ging even googlen op het ding, omdat ik hem schoon wil maken. Kost dat ding gewoon €120 als je hem nieuw koopt. Maar deze ziet er nog super netjes uit. Ik heb een key uithaaldingapparaat toestand even gekregen van Emily om te gebruiken. Ik ga alle toetsjes er 1 voor 1 uithalen. Maar nu ga ik even een rondje fietsen en ik ga jou eerst water geven. Ooit je dorst, vriend. Zal ik even water erin doen? Ik doe elke keer maar een klein beetje. Dan moet ik het heel vaak verversen. En dat vind ik beter.
Maar hij had blijkbaar vandaag wat meer gedronken al. En dan doe ik even zo. Alsjeblieft. Je hebt meer. Lekker hè. Ja, en dan ga je niet drinken. Maar goed, ik ga even een klein rondje fietsen. Rondje een kilometer of 10. Er staan inmiddels aardbeien te ontdooien. Want ik ga lekker soft ijs maken. Zacht ijs maken. Het is inmiddels 4:30. Ik heb vanmiddag een rondje gefietst. Dat heb ik volgens mij nog aan jullie verteld. En toen ik op de terugweg even langs de intratuin gefietst, heb ik voor Ravi een botje gehaald van runderhuid, waarop je echt goed moet kauwen. Want ik merk dat hij de andere botjes eigenlijk vooral makkelijk snel op heeft. En nu heeft hij een bot, daar heeft hij echt wel een kluifje aan. Letterlijk en figuurlijk. En daarna heb ik ijs gemaakt. En volgens Emily was het net zo lekker als die Florentina uit Heilo. Dus dat is een super lekker compliment. Alleen over de bodem schraapt hij niet zo goed. Dus dat is vervelend. Zullen we even eten maken? Ik ga van wraps een soort tosti maken. Dat je hem in vieren vouwt. En dan in de tosti ijzer gooit. En daarvoor wil ik even een prutje maken van paprika en uien. En dan kaas. En misschien nog een beetje gehakt erbij. Dan heb je wel een lekkere combi, denk ik. Dus daar ga ik zo nog even mee bezig. Maar het is pas 4:50. En ik wil even wat later gaan eten. Want ik heb volgend jaar, volgend schooljaar, dus over 2 weken. Nou ja, over 1 week eigenlijk. Heb ik heel vaak les tot 4:30. Dus voordat ik een keer thuis ben, zal het 5:30, 6:00 zijn. En dan moet ik nog eten. Dus ja, ik moet daar even een mouw aan passen. En dus stoppen met om 5:00 eten. Wat mijn lijf heel fijn vindt. Maar dat ga ik gewoon niet meer redden. Helaas. Ik ben begonnen met het schoonmaken van mijn toetsenbord. Dan pak ik hem eruit, het toetsje. Bijvoorbeeld deze. Die is nu aan de beurt. Die til je er dan uit. Nou, ga ik eerst met de haaknaald en een doekje het gaatje schoonmaken. Even checken of het echt schoon is ook. Ja. En dan haal ik het stukje hieruit. Nou, dat kan gewoon eruit geschoven. En dan ga ik die schoonmaken met het doekje waar wat alcohol op zit. Dus daar ga ik voorlopig even mee bezig. Dat is mijn klusje voor nu. Voor de komende, nou, hoe lang zou ik er bezig zijn? Uurtje? 2? 3 misschien wel? Wacht, ik heb jullie zo neerzetten. Dus nou ja, voorlopig vermaak ik me er wel mee. Dus de knopjes zijn echt vies, dus vandaar dat het ook even zo per stuk moet. Anders dan kun je het nog wel eens op een andere manier oplossen. Maar ja, het is wel een heel goed toetsenbord. En hij klinkt zo lekker. Het is een mechanisch toetsenbord, moest ik zeggen van Emily. Dus nou ja, steentje eruit. Zijkantjes poetsen tot ze schoon zijn. Met het doekje. Oh, ik weet niet waarom die erop zit. Ik hem wel af. En ik doe dus toetje voor toetje. Je kunt ook alles eraf halen en dan in 1 keer doen. Maar dit lijkt me beter. Want dan weet ik ook zeker dat alles weer op de plek zit waar het hoort. En dat is voor mij wel even belangrijk, zeg maar.
Ik ben alleen met eten vandaag. Kijk. Het zijn een soort quesadillas wrap-achtige dingen. Met tomaat. Er zit een hele tomaat in. Een halve paprika. Een hele ui. Kaas. Heb ik er nou meer aan? Dat was het. En ik heb een sla bij zo meteen. Maar ik denk, dit is lekker. Ik ga smikkelen net zo doen. Een kopje thee en een bakje nootjes. Ik heb het hele toetsenbord helemaal schoongemaakt en weer in elkaar gezet. Het is mezelf gelukt. En toen kwamen we erachter dat er één toets kapot is. Maar ik heb gewoon een nieuwe set caps gekocht, heette dat. In een heel mooi kleurtje. En er zitten lichtjes onder. Dus dan heb ik straks een heel gaaf toetsenbord. Dat ga ik jullie dan wel laten zien. Dat komt zaterdag binnen als het goed is. En er moet nog een pootje geprint worden, een 3D print. Maar dat kan ik niet zelf, maar dat heb ik gevraagd aan een kennis. Eigenlijk de zoon van een lieve vriendin. Die heeft een 3D printer en ik heb het patroontje samen met Emily gevonden op internet. Dus ja, en we hebben op AliExpress deze dingetjes gekocht. Dan denk je, wat is dat? Ik ga het je even goed laten zien. Deze dingetjes. En dan kun je zien, deze is stuk hier. Dat zet je je toets mee vast. De toetsen zoals je die spatiebalk. En de pijltje terug toets en zo. Maar, wacht even scherp. Ja, die waren dus, een aantal daarvan waren stuk. En die moeten we dus even vervangen. Dus dat gaan we ook doen. Ja! Kortom, genoeg uitgegeven vandaag. Maar ja, moet kunnen. Soms moet je dingen kopen. En zo'n toetsenbord kan ik weer jaren vooruit. Hij is nu gewoon echt, echt goed schoon. Helemaal met alcohol gedaan. Nu ga ik lekker de tv aanzetten. Ga ik lekker een poosje tv kijken. Maar er is vanavond ook nog Denkend aan Holland. Maar dat ga ik morgen lekker terugkijken. Ik vind het een heel leuk programma om te kijken. Ik heb vandaag ook, we zijn er bijna weer gekeken. Gewoon lekkere tv. Ik ga even kijken. Ik krijg een mailtje van Urban Ears. Mijn oortjes. Eén oortje is kapot. Maar ik mag ze terugsturen en dan krijg ik gewoon nieuwe. Dus dat is helemaal fijn. Ik ben een spelletje aan het spelen. Dat deed ik eerder met Sarah. Nu ben ik aan het jatseën. En dat speel ik op een bepaalde website. Ik zal de link hieronder in beeld zetten. Mijn gebruikersnaam is daar Suus met een laagstreep met een middenstreepje 1972. Dus als je een keer een spelletje met me wil doen. Ik ben meestal 's avonds om een uurtje of 9:30 wel online. Niet elke avond, maar af en toe. En als ik aan het spelen ben, dan ben ik aan het spelen. En kan ik niet met jou spelen. Maar nodig me gerust uit. Maar ik moet gauw even doen, anders is mijn tijd om. Oké, nu ben ik mijn telefoon kwijt. Ik denk dat die nog in de kamer ernaast ligt. Dus ik ga even zoeken. Geen idee waar ik die heb gelaten. Maar ik was nog even een video aan het uploaden. En ik denk dat die daar ligt. Tot
dat klopt. Oh, een toetsenbord. Dat werkt. Ik ben wel blij mee. Oh ja, wacht. Even kijken. Deze moet ik meenemen. Kijk of dan in de auto de camera blijft staan. Hier zit echt supergoed anti-slip onder. Dus ik ben benieuwd. Hond ligt hier voor Jaffa. Hier is het ook warm. Ik ga nog heel even koud afdouchen. In de hoop dat ik dan wat beter slaap. Morgen zie ik jullie weer in een nieuwe video. Dankjewel voor het kijken naar deze. Ik hoop dat je hem leuk vond. Ik wens jou in elk geval een hele fijne dag als je deze video 's morgens hebt gekeken. En kijk je naar 's avonds, dan slaap lekker, mooie dromen. Jullie zien deze video op de donderdag van de laatste dag van de laatste week van de vakantie voor mij. Dus ja, nog één dagje voor mij als die video uitkomt. En dan is het vakantie erop, helaas. Ik kan hier wel aan winnen, zeg maar. Ik vermaak me heel goed en ik heb nog ontzettend veel dingen te doen. Dus, nou goed. Nog één weekje en dan weer aan het werk. Tot morgen.